Goeie. Ze vragen mij wel eens waarom ik net in de politiek gaan ben. Mijn antwoord is altijd dat ik vestig al lulk worden zou. En daar heb ik geen zin aan en ik bespaar een soort mensen een klapje in de hasses. Dus ik geniesde, doet ik vliegen wiekeliers, dat onderwijsminister Dennis Wiersma zich verontschuldigingen aanbeer voor, zat dat in het woord, grensoverschrijdend gedrag, zie je anders. En ik zet me opzet in zien anders. Die men namelijk aannam om zijn beleid uit te vieren. Als je dat net willen, dan moet je voortgaan om de minister de kans te geven om het beleid nodig op te smieten en wil wat het waan en wil wat te willen. Gansleu zeggen dat we een oren ambtelijke cultuur hebben. Dat dan ik. En ik zou zelfs al die ambtenaren met haar eeuwige, dat moeten we nou maar eens even besjensen, door opvlokken. Dat die Wiersma net, vanzelfs net. Hij had op de christelijke HAVO zitten in Frensier. Maar ik, de VVD'ers, die kennen wel worden vinden, waar mij zeerstanders geestelijk onder morren spiekeren worden. Wiersma is een Fries. Misschien had het ik wel eens in memmetaal dienen, want een Fries zei het meestal waar dat het op stiet. En Dennis had oeral west alles jongen en begint nou het onderwijsbeleid te verorien. Dat is nedig, want voorzichtig zijn zou het hier en daar namelijk gans beter kennen. Maar als je dan elke keer weer omkomt op je ministerie en dan zeggen die ambtenaren, joh, dat en dat wel tas zijn, maar dat ken het. Dat wil wij eerst besjen en dat er wel wat verhoren worden moet. Enzovoort hinnen. Elke niet kent dit ambtelijke ouwer wel. De deerstek van ons land. Want wat denk je? Dat die wenningbouwambten zijn doet minister De Jonge in Haasvliedenwieken zei dat er vat 2030 minimaal zo'n en een heel duizend huizen in Friesland gebouwd worden zullen. Die Rijksambtenaren had zien De Jonge zijn dat ze ook het ken. En de gemeentelijke ambtenaren hadden enthousiasme van hadden wethouders ik in het jeske smieten. Ik val die ambtenaren net persoonlijk al, enkel het ambtelijk systeem. Maar dat je Wiersma en De Jonge aan zijn voetsabelje, dan is het nog niet verhoren. Dus van mij Wiersma nog wel een keer heel soort grenzen overschreden.